In een verkeersvrije Otegemstraat en onder een stralende zon was heel wat volk komen opdagen voor de vijfde grote rommelmarkt met heel wat animatie. De afwezigen hadden ongelijk, want zij konden niet meegenieten van al dat vrouwelijk schoon dat aan het oude stationsplein een modeshow ten beste gaf. Een kleurenpalet aan kledij en aangepast aan het mooie weer kwam tevoorschijn en de talrijke aanwezigen konden met volle teugen genieten. Ook de kinderen kwamen ruim aan hun trekken met heel wat animatie. De vrouwen konden nog meer laten zien tijdens de wielerwedstrijd voor dames elite. De plaatselijke Joyce van der Beke was een van de 50 deelnemers. De grote prijs Boldershof was een wedstrijd van 83 kilometer, verdeeld over 23 plaatselijke ronden en werd gewonnen door Marijn de Vries uit Nederlandse Zwolle. Op het Tooiplein kon men tenslotte genieten van swingende muziek gebracht door onze eregasten Jole Meijer. Samen met het Concord Jazz Ensemble op het podium bracht men Jole Meijer's Swing Collection.